Als je aan Cambuur en de play-offs denkt, dan gaan de gedachten automatisch uit naar Mark de Vries en Sander van der Heijden. Zij stieren de vakende edities van de play-offs garant voor doelpunten en namen de ploeg op sleeptouw. Maar dit keer is de kans net zo groot dat zij weer bepalend binnen. De Vries had een blessure aan het koet en Van der Heijden aan de reg. Van der Heijden is net op de training en de kans is miniem dat hij überhaupt nog speelt. Voor Mark de Vries zocht het er een beetje beter uit. Ik heb vandaag voor de eerste keer weer getraind, zoals je kon zien. De eerste keer met de groep meegetraind. Het was vandaag niet een hele zware training, omdat ik natuurlijk morgen moet voetballen. Maar het was wel weer een keer leuk om er weer helemaal bij te zijn. Ja. Helemaal fit is het dus net, maar dat de Vries meegaat naar Maastricht is al mooi naam. Als de trainer zegt dat ik erin moet, dan ben ik wel klaar om erin te gaan. Ik heb voor mezelf wel het gevoel dat ik alles kan doen. Snap je? Ik ben helemaal vrij in mijn hoofd ook. En ik denk ook niet meer na over die kuit. En ja, dat voelt gewoon lekker. De bijdrage van de Vries zal eerst net zo groot wezen. Dus moeten de andere spelers opstaan als leider. Nou ja, ik denk dat je als team zijnde moet opstaan. We hebben de laatste gedeeltes, fases van de competitie laten zien dat wij als ploeg zijnde dat wij tot hele leuke dingen in staat zijn. En natuurlijk heb je dan altijd een aantal spelers die daar het voortouw in nemen. Dat zal dit jaar niet anders zijn. En dat verwacht je ook van de oudere spelers. Dan denk je aan Robert van Boksel, Leon Hezen, Oguzan. Dat zijn de meest ervaren jongens. Die zullen daarin de kar moeten trekken. En ik ben blij dat Mark morgen weer bij de selectie zit. Dat hij ook een bepaalde rol in de selectie heeft, die heel belangrijk voor ons kan zijn. De supporters komen bij dezelfde namen uit, alhoewel. En Van Bronkhorst, hoe heet Van Bronkhorst? Ja, dan is Turk. Ja, Ozan Turk? Ja. Bokstel. Van Bokstel. Die is ook aan. Van Boksel. Oud MVV. Ja. Ozan Turk en Robert van Boksel, die worden zien als mogelijke leaders. Vervregen ze op de mannen wat ze er zelfs van vinden. Ja, tuurlijk. Kijk, ik moet sowieso belangrijk zijn voor het elftal. En, ja, we doen het met z'n allen. En als er gewoon een goed team staat morgen, dan is het geen probleem, denk ik. Ja, ik denk wel dat ik dat in mijn mars heb. En ik denk dat het ook wel min of meer de laatste paar, of tenminste eigenlijk na de winterstop wel gebleken is dat het goed gaat. En dat de jongens vertrouwen hebben als ik speel. En daarbij kan ik mijn eigen goed, hoe zeg je dat, perifeer, ik weet niet hoe je het zegt, maar goed. Ja, dus ik denk dat het wel duidelijk is naar de jongens toe dat ze wat aan me hebben en ik aan hun. Dus. Je kan jezelf goed profileren. Dat was het woord, ja. Heb je voor jezelf dan ook zoiets van, ja, ik wil wel proberen de boel op sleeptouw te nemen? Ja, ik moet geen druk op mezelf leggen nu. Ik moet gewoon doen wat ik altijd doe. En ja, gewoon voor op de stijl wat ik zeg, gewoon strijden en mijn eigen spel spelen. En dan de rest komt vanzelf, denk ik. Ja, ik probeer een sein af te geven om voorop in de strijd te gaan en te laten zien waar het om gaat. En ja, ik hoop dat de jongens het oppikken en ik denk ook wel dat het goed komt. Van Boksel en Turk rennen dus net voort voor de verantwoordelijkheid. Als het er uitkomt is afwachten, maar ons zelfvertrouwen geen gebrek. Ook net bij Alfons Arts, die het uitsprutsen is over het doel dat zijn ploeg voor eigen had. Ja, daar moet je altijd mee uitkijken. Maar er is maar één prijs te halen en dat is promoveren. Dat hij hem elkaar al praat, we gaan voor promotie. Ja, nou ja, je moet niet met een Olympische gedachte gaan spelen. Ik bedoel, het is leuk dat we onze doelstelling gehaald hebben en we kijken wel waar we komen. Nee, je moet voor jezelf een doelstelling neerleggen wat realistisch is. En wij denken dat het heel realistisch is. En het is mooi om te zien hoe snel en vol agressie dat uit de groep kwam. En ja, daar hoeven we ook niet te lang over te discussiëren. Wij als staf hadden dat ook al neergelegd bij onszelf. En het is mooi dat je, zowel als staf als spelersgroep, dat je wat dat betreft op één lijn zit. De Aroenieren wie Cambuur vaak dichtbij een goed resultaat in de play-offs. Maar het gaat toch krekt mis. Nog altijd Wildschut, helpt uit, Wildschut! Oh, hij valt toch nog! Het is die invallen! Het is die invallen! Yannick Wildschut! Ja, wat hebben we ervan geleerd? Dat je moet zorgen dat je er nooit van uit mag gaan dat het kruid al verschoten is. Want ja, vorig jaar stonden we 10 minuten voor tijd, stonden we eigenlijk al met één been in de finale van de play-offs. En ja, dat zijn ook weer typische play-offs. Dat kan in een paar minuten kan het omdraaien. En je moet gewoon zorgen dat je gewoon je eigen spel blijft spelen en ervoor gaat. En niet denkt van nou, we tillen het wel even over de eindstreep. Want dan krijg je wel eens de deksel op de neus. De Polonaise moet dus net te betiet inzetten worden. Maar ach, het is goed, ik ken in het al.